Mooi voort. Bye, Mats. U bent geëmigreerd naar Menaldum. Ja, we zijn emigreerd. Wegen de werk. Das ist herrlich. Soms lijkt het een beetje alsof we hier in het paradijs zijn. Zo goed als mogelijk gaan we nog heel lang niet terug en willen hier blijven. Want wat is het grote verschil met Duitsland? Waarom is het hier dan zo fijn? Speziell mit unserer Kant Deutschland, waar wir vandaan zijn, dat is de Eifel bij Aachen. Hier is het geen bergen, veel wind, maar ja, de landschap, dat is, we vinden dat heerlijk. En bent u al bij de twee vrouwen geweest op de dijk? Nee, nog niet, maar dat willen we vandaag ook. We're from Bergen, Norway. Okay, so a long way from home. Yes, we come from Austria now. We have a son living there. So usually we go there each summer. We see them all over this area, and we wanted to see what it was and read the information.